Yo mensen, Jaraski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe video hier samen met Linda op Linda haar kanaal. Zo open. Nou, je intro is gestart, ga je gang. Dus we zitten vandaag in Amsterdam Arena, die is helemaal leeg. En Jan die gaat vandaag streamen en ik en Santino die komt iets later. Ja. En ik zal erbij aanwezig zijn ook, ik zit er ook gewoon bij. Kijk, tadaa! Mogen we wel eventjes alles laten zien, toch? Dat mag van mij. Zal ik het uitleggen? Toetsenbord, controller, muis. Nee, dank je. Dus we laten even zien, want we zijn natuurlijk in de Amsterdam Arena. Dus dat is natuurlijk ook leuk om eventjes te laten zien dat het helemaal leeg is. En dat wij hier boven Skybox zitten. Dus dat op onder, dat is in ieder geval super vet. En wat ook echt heel leuk is... Hou eens op, ja. Wat ook leuk is om dit te zien, dat het gras overdekt is. En waarom is overdekt? Dat is omdat Beyoncé hier aankomende zaterdag, en dan is het inmiddels alweer, durf ik niet te zeggen, maar die gaat hier optreden. Dus vandaar, dus dat wordt er niks beschadigd. Dus nu zijn er allerlei mensen aan het werk. Zijn de stoeltjes aan het rechtzetten en weet ik het wat allemaal. Maar ze zitten eigenlijk meer lol te hebben, maar ja, voor mij mag het. En dan gaan we nog even naar Jan kijken. Wat is er nou? Zeg eens wat leuks, Jan. Linda is leuk. Niet verlegen worden, hè? Nee, dat doe ik ook niet. Jij bent leuk. Nee, jij bent leuker. Ah, nu word je echt al verlegen. Ga je mot, joh. Ga die arena filmen op. Dit komt erin. Het stadion. Dat hebben ze al gezien. Nu willen ze jou zien. Ga jij maar streamen. Doei. Ja, is goed. Neem zo over, hoor. Nee, ik ga wel zitten. Nou, werkt het. Doe even hem aan. Ja, dan moeten we eerst stroom hebben. We wachten op de stroom. We moeten eerst stroom hebben. Nou, wat is de bedoeling? Ik ga Santino ophalen, want Santino weet de weg zelf niet. En ik heb een bandje voor hem. Jan is de setup aan het klaarzetten, is even internet aan het fixen. En wij gaan even Santino halen. Dus dat komt helemaal goed. En daar hebben we hem al. We gaan even de roldeur door. We moeten hem zelf aanrijden. Ik film je, jongen! Hij is niet scherp. Leuk toch? Ik heb een bandje voor je. Ik dacht, ik haal je even op, want dat scheelt. Fucking langzaam deze roltrap gaat. Hij vindt het eigenlijk wel chill. Hij is wel mooi met die lampjes, inderdaad. Het is wel vet. Like. Zo, hè? Als je me tegenkomt mag je meedoen. Deze hele lobby zit namelijk al vol met mensen die me kennen. Dus ik zou zeggen, start je Call of Duty op en wie weet kom je me tegen. Ik ben zo slecht, jongen. Ik loop hier met Sammy, Joanne, Tim en Chesto. En we gaan naar boven en ik ben zelf nog niet boven geweest. Dus ik ben benieuwd. Hi. Hallo. Hoi. Wil ik even hoi zeggen? Ja. Hoi! Hoi! Hey, waar zijn Wanda en Tomo dan? Hier! Geen idee waar ze zijn, maar wij gaan gewoon even een rondje lopen en we kijken gewoon eventjes. Want zelf ben ik nog niet hier overal geweest. Ik weet niet of ik hier wel moet wezen, maar ik ga gewoon filmen. Hoe vet is dit? Dit is toch echt wel vet. Kijk, je kan hier gewoon eventjes PlayStationen, games, demos uittesten en weet ik het allemaal. In ieder geval super vet. Dan ga je gewoon op Duty Skills. Oh ja, oké. Wave 2 al, jongen. Hij is niet heel scherp. Ik weet niet hoe dat komt. Hoi, oh, joh, ik heb al afgeknapt. Ja, doe het al. Linda, Maaike. Eén keertje, dit kan wel. Yes, another try. Yeah. Thank you for another try. I give it another shot. Linda doet alles heel random, bro. Kom dan. Als je durft. Kijk je even. Ja, dag! Kom, Linda! Ik zie helemaal niet sterk. Thank you very much.
was fun. Oh, you're fine. Yeah, jammer, jammer. Wist je niet was? Wat cute! Doe je wel? Ik wil beter andersom doen. Wat dan? Over de hoofd. Het is zo. Zo. Ja, ik heb zo. Ik ook enige door dan. Ga ik niet met zo'n moord lopen. Ben je ook bij een meeting? Zeker. Ik was even kijkje nemen door het gebouw heen. Heet Linda even welkom terug. Kom erbij zitten. Ga eens even kijken. Hoe lang Linda gaat is ook weer bij. Hoe lang duurt het voordat ze me welkom heten? 10 seconden. 10 seconden, oké. Ik zit jij bent dun. Ze zeggen wel dat ik dun ben. Je bent ook. Je bent. Oh my god, heb je geen fact jacket aan? Jij oh, nee, hebt dunne armpjes. Oh, wat was dit? Ja, dat was een grapje. Oh. Ik heb nooit fact jacket aan. Maar je hebt wel een buik. Ja. Ja. Zeg maar nog eens een keer zo en trots. En een dikkere kop. Ja. Ja. Oh, kijk eventjes jongens, eventjes kijken wat er wordt. Er wordt gewoon gevlogd tijdens mijn stream. En geef toe, je hebt ook die dikke. Kijk, iedereen zegt Linda. Hey Linda, welkom, welkom. Linda. Welkom. Welkom, welkom bij de drie retards. Jongens, ik film dit, hè? Bij de drie retards. Fuck. Jongens, jullie worden gefilmd door Linda als je in de chat zit. Dus succes. Ja. Resubscriber. Resubscriber. Mooi haar, Jan. Dankjewel. Kijk hoe sexy. Ja, kijk hoe mooi deze pet. Ja, mooi, hè? Kijk hoe mooi ja, deze pet. Kopen. Sorry. Als je wil. Kijk hoe mooi deze pet is. Ja, waarom zit je knetter? Hi! Hi, hi Linda's vlog. Hi, kijk even. Holy shit. Wat? Kijk. Nou, je ziet dat het echt één grote beestenbende hier. En we gaan lekker genieten. Ja, dat gaan we zeker doen. Hoppa. Dat is een jongen. Ja, het is ook wel fijn. Moet je even kijken. Hou je mond aan. Ik hoop dat je het groot moet doen. Ik heb het ook. Ik heb het ook. Ik heb ook. Ik heb het ook. Les me nog niet de fotograaf natuurlijk. Ik mag niet ontbreken. Jongen, ik ben wel een beetje laag. Ik moet even te letten. Niet als het met ons aankomt. Hallo. Dank je wel voor Linda. Ik ging bij de kok als, want ik was aan het diëten. Joey was bij, die was ook bij de kok. Ja, ik ga helemaal. Steen 4 schaar. Ja, staat 1-1. Steen 4 schaar. What the fuck, joh? Ja. Nee, jij gaat wat ertoe voeren. Nee, dat geldt niet. Nee, wij moeten dan een andere pet opzinnen. Ja? Moet je met die scoop komen, ja? Ik stond net op groot scherm. Ik heb het alleen voor zijn camera opgenomen. En ik weet niet waar hij nu is. Ik denk dat hij weer in gesprek is. Jezus Santino. Zo, maar hij staat daar te kletsen. Het is echt een. Hij zit echt te kletsen, maar hij was net op groot scherm. Maar dat is hij nu helaas niet meer. Maar ja, het is niet anders. We waren net iets laat. Wil je nog wat zeggen? Ja, het is goed met jou. Hoe vet is dit? Hier wordt je dag 2. We waren er 5. Dag 2. En dat is waar. Jan die mocht beginnen, maar hij mocht niet te veel woorden gebruiken. 5 woorden. Want anders dan houdt hij niet meer op met praten. Maar we zitten nu weer in de Amsterdam Arena. En zoals jullie kunnen zien, dan zijn ze met de opbouw bezig voor het concert van Beyoncé. Hij wil alleen nu niet inzoomen, gaat iets sneller. Maar gisteren heb ik het ook al laten zien. Dus jullie zien het verschil al in ieder geval. De rest is nog leeg. En ze zijn nog steeds bezig en aan het werk. En wij zitten hier gewoon chill te wachten op Santino. Ja, en aan het updaten. Dat hij weer is.
en aan het updaten. En wat gaan we dan straks doen, Jan? GTA streamen. En ja? Daar een meet and greet. Zin in? Tuurlijk. Ja? Jij ook? Tuurlijk. Weet je het zeker? Ja. Echt? Tuurlijk. Ben je dat? Ja. Oké. Okay. Doei! We zijn live met de stream en Santino, en dat is gewoon normaal tijdens een stream, om gewoon te vloggen en te voetballen. Je miste hem helemaal. Wat? Ik zag niks. Ik ja, doe het dan op de stream. Kijk, jij wacht. Gaat toch niet? Jawel, doe het op de stream. Wacht, hier. Ik ga het proberen, ja. Wacht, ik moet eerst mijn beeld. Kijk, dat is toch niet normaal? Oké, hier, doe dan. Je moet het niet zeggen zo van... Doe dan. Hij zit zijn webcam te pakken. En ja, maar ja, dat is natuurlijk ook gewoon vet, want we zijn gewoon in de Amsterdam Arena. Wat? Hij lukte! Oh, was dat het? Oh, dat was echt fucking lame. Microfoon er, maar af en toe eventjes in. Dat was echt heel lame. Als ik meer ruimte heb, kan ik hem in mijn nek balanceren. Ja, maar je bent noob. Jongens, Santino is noob. Ik kan beter voetballen dan Santino, hè? Dat hadden we gisteren bewezen. Nou, echt niet. Laten we even checken, ja. Dan gaan we nog even checken. Oké, niemand heeft dat gezien. Kut, staat er veel. Kwartje meenemen, maar die ben ik vergeten. En die heb ik... We lijken wel. En? Ja, ontzettend. Eten en de chocolade. Ah, dankjewel Siep, je hebt het echt gehaald. Wat lief. Gaan snoepjes eten. Ja, dankjewel. Wat lief Siep. Oh, kut, ik scheur hem ook. Oh, kut. Oké, we moeten het wel Siep, opeten. Siep, wat samen met jou? Soep. Wacht, welke smaak zijn dat? Banaan? Wil je ook een stukje chocolade zien? Nee. Geen goede combinatie? Nee, we hebben snoep. Nou, hoe lief is dat? Nou, we kunnen eten. Dat hij snoepjes meeneemt, echt lief. Is het echt lekker? Ja. In één keer, anders doet hij niet alles. Heel lekker hoor. Ja, lekkere snoepjes hè. Nou, we lopen hier in de ruimte. Maar wat ga ik doen? Ik ga eens eventjes kijken hoe de rest erbij zit. Super vet! Want, wat is hier aan de hand? De livestream, kan je hier dus gewoon meekijken hoe vet is dat? Met Siep. Siep zit er nu bij, super vet. Die hebben we net ook al gezien. Super vet. Dus iedereen zit hier en ik denk, ik ga er gewoon een keertje bij zitten. Waarom niet? Ik weet niet waarom, maar ik vind het wel gezellig. Ik film gewoon een stukje. Wilt er iemand nog in op beeld? Ja! Ja! Maar nogmaals, we zitten dus hier te kijken. We zitten dus livestream te kijken. Ik zat er natuurlijk net zelf. Maar hier het van de andere kant bekijken kan natuurlijk ook leuk zijn. Laten we eerlijk zijn. Bam. Kijk, ze zitten dan. En die zeehondenlach, die hoor je overal bovenuit komen. Te laat. Echt waar, heel erg veel support. Super tof. Oh my god, wat doe je? Kom eens kijken in de camera. Waarom doe je jezelf dat aan? Oh. Oh. Nou, jongens, de stream zit erop. Ja! De stream zit erop, we gaan nu naar de meet and greet boven. Ik ga nog even plassen. Ik moet even stiften, ja, ik moet ook plassen. En we moeten nog een stift hebben. Ja, die heb ik hier. Oké. Deze is nog helemaal chocolade. We gaan naar boven. Oké. Okay. Heel gaafje. Ja, ja. Hey, allemaal dikzakken, allemaal. Hi! Dat is goed. Ja, met jou? Ja. Mag ik een shout-out doen? Tuurlijk. Shout-out naar Official DJ Rust, dat is mijn eigen kanaal. Link in de beschrijving. We hebben Sandy, die zit ook te vloggen. Ik voel me bekend. Hi. Santino. Hi. Nee, dank je. Jan loopt iedereen aapjes uit te delen. Aapjes uit te delen. Met zelf de grootste aap die er tussen loopt. Jan. We gaan eventjes filmen en super druk. Moet je kijken dan, het is gewoon niet normaal meer. Het is veel en veel drukker als gisteren. Dus het is echt gewoon fucking druk. Maar hoe vet is dat? Het loopt gewoon daar helemaal door. Ik heb een goede vlog. Hey, wel. Ja,
Niemand wil met Santino op de foto. Oh, keihard gewoon. Niemand. Zoals, kom op, Jos. Kom op, Bauer. Jos, Bauer. Kijk, Ja, ik heb een opleiding afgerond erin, weet je, dus Moet wel lukken. Geen probleem. Zo. Alsjeblieft. Jongens, nou, allemaal hartstikke bedankt voor het kijken. Even door. Het was super vet. We hebben net nog eventjes gevoetbald op de Amsterdam Arena in het veld. Dat was sowieso heel gaaf. Dus ik wil sowieso nog eventjes ESL bedanken dat we hier mochten zijn. Jan natuurlijk bedankt voor ons mee te nemen. Altijd. Super gaaf natuurlijk om al die dingen mee te nemen. Wilde iemand nog wat zeggen? Bedankt voor het kijken. Ram die like-knop en op die abonneerknop dat mooie rode knopje. Want als je erop drukt, dan verandert die van kleur. Het is magie. Dat is hetzelfde als het duimpje omhoog. Als je die aanraakt, turnt die blauw. Hey! Tot de volgende keer, mensen. Bye bye. Bye bye.